In 2024 hebben we in België de regionale, federale en Europese verkiezingen. Een druk verkiezingsjaar. Een leuk idee om eens logische puzzels in een politiek jasje te stoppen. We gaan naar mijn puzzelwebsite sugurupuzzles.com. Ik heb een puzzelboek gemaakt en tevens een aantal verkiezingspuzzels online geplaatst. Eventjes een blik werpen op mijn verkiezingspuzzelsboekje. Er zijn 15 verschillende types. Rond de politieke partijen heb ik puzzels gemaakt, maar ook algemene thema's zoals een kartel-sudoku, een belasting-sudoku, een links-rechts binaire puzzel die we straks gaan oplossen en bijvoorbeeld ook een politieke kronkelwoordzoeker. Nu gaan we naar de links-rechts binaire puzzel. Je ziet, het heeft precies hetzelfde uitzicht als een gewone binaire puzzel, maar de nullen en de enen zijn nu vervangen door het symbool links of rechts, hè, hoe dat we willen stemmen. We kunnen natuurlijk ook nog voor een centrumpartij stemmen. Hè. Maar in deze binaire puzzel gaan de keuzes tussen L voor links en R voor rechts. Er is een handigheidje bij dit ontwerp. We zien dus telkens in de kantlijn hoeveel L'en en R'en er al op het veld staan. Dus ik ga, hier van onder zie ik 2 keer R. Ik klik 2 maal voor een L. En je ziet het, bij de eerste keer komt er een R de vorige keer tevoorschijn. En als je nog eens klikt, is het symbool weg. Dus 2 keer L. Hier ga ik een R plaatsen. Het is een eenvoudige binaire puzzel. Er zijn 3 niveaus met wat moeilijker en uitdagender puzzels. Ja. Hier een L. Nog een L. Ja. Oké, de R. Dit is natuurlijk ook, als je dit ziet, hetzelfde symbool met een leeg vakje ertussen. Dan mag je natuurlijk altijd het andere vakje onmiddellijk plaatsen. En hier krijgen we weer een L, een R. Eventjes kijken waar dat we nu verder gaan. Zie, als je dan naar de cijfers kijkt, hier 1 en 4, is altijd handig. Dan weet ik dat ik nou maar 1 L nodig heb. En dat was natuurlijk zo. Zie je. Hier weer een L tussen plaatsen. Hier een R. Wat een breedte. De L, ja. Een R hier.
Zo is die. Dan hier een L, daar een R. Ja, zo. En nu gaan we dit nazien. Zie je, de puzzel is correct. Zo, ik hoop dat jullie het leuk vinden om eens een binaire puzzel in een verkiezingsthema op te lossen. En misschien zijn jullie ook wel geïnteresseerd in mijn verkiezingspuzzelboek. Bedankt en veel succes met de verkiezingen!